Onder damp en rook van het Europoortgebied, dat zijn best doet hypermodern te zijn, ligt het stadje Den Briel, dat juist bezig is zijn oudste aspecten weer naar buiten te keren. De bouwwerken uit voorbije eeuwen worden zorgvuldig bewaard. Maar de oude stadswallen zijn intussen begroeid en overwoekerd. Den Briel is nu bezig ze uit te graven en zoveel mogelijk in de oude staat te herstellen. De muren komen uiteraard niet meer terug. Die hebben hun nut verloren sinds de dagen van de watergeuzen. De oude stadspoort werd vernield. De huidige is van later datum. Maar er is veel gebleven dat het stille stadje een glans van historische grootheid verleent. Den Briel is een stadje dat het verdient dat we daar vaker naar kijken dan alleen op 1 april. Want dat het op die datum 400 jaar geleden op de Spanjaarden werd veroverd, was toen al een toevalsactie die intussen wel is verjaard. Het verdient onze aandacht eerder om de trouw waarmee het zijn stedenbouwkundige erfenis bewaart.